Now your tricks is the weaknesses boom by self voor jou niet drom nee. Ik laat voor je omzwaai dom nee. Je nummer zal ik op nee. Laat je kopkap 3 M's bij je vida laat. Ik maak verzekerd dat je best zo'n pindispad. Je piet is lekker tas, ik heb gehoord ze wel een fikspad. Hou me top hoor, ik kan lekker met mijn dik slat. Ik maak een sop nat. Zij zit in de hoekje met een stevig koekje. Ik heb te lang pielen met broekje. Je moet niet voor me zoeken. Je ziet het jam en een pussy. Ik heb te lang gekomen in het kruis. En allemaal beter als je dit doet, maar ik maak wel een punt. Je laat allemaal je naar je zo'n kleren onder bovenpad. Je komt erop je lauw kak. Naar je voet is lekker sok, naar je wit. Er is wel komen in een voetstrap. Je weet allemaal met wat is rouwelijk, tijd met een verkosta. Ik zal je stel, ze schillen, liever mossa. Je trekt zit op bosla. Dan heeft je alle niet dromen in je hoofdgedrag. Ja, voor je nice. Dat is even wacht, je ziet het verkracht. Ik laat je bakje verstak, ja, misschien fucking ding niet. Wanneer je pas niet kennis, je wist is gestap met een fucking ding niet. Namelijk sap op je boos, met een fucking ding niet. Dus zie je aan je bij maar ronden nou. Ik zal je mamoes naar je in de voet even jou op op nou. Maak je nummer vol. Ja, ik zag mijn kaas ook zo. Ze moet op het droog. Ja, en je tricks is de weaknesses Bombay. Ja. Nice. Ayos.